feestzanger René, jij bent de sneeuw alweer in geweest. Ja, gelukkig wel. Ja, je kan niet vroeg beginnen natuurlijk. Vroeg genoeg beginnen. Het is lekker om in de sneeuw te zijn. Lekker die stilte. En dan dat après-ski, dat is natuurlijk het allerleukste. Ja, want hoe heet je nieuwe nummer? De aardige après-ski-leraar. Nou, het is geschreven door John Lucassen. Wie kent hem niet? Bekend in de omgeving Os. En die heeft het nummertje geschreven en gecomponeerd. En ik heb wat dingen aangedragen die ik erin wilde hebben. En dat heeft hij heel netjes gedaan. Het is echt een après-ski nummer. Ook een beetje dat heb een ander iemand gedaan, René van Rooij van de WC Experience. Die heeft hem wat opgepompt. Dus eigenlijk in samenwerking met John en met René heb ik een heel leuk eindresultaat weten te behalen. En heb je hem vorig jaar al een keer gezongen in de après-ski dorpen? Nee, nog niet. Want toen was hij niet uit. Dat heb ik niet gedaan. We hebben wel toen die clip opgenomen. En ja, we hebben gigantisch mooi weer gehad daar in Westendorf. 18, 19 graden. Je stond gewoon in je skipak. Ja, wat is zo leuk aan het skiën? Het is eigenlijk het onbevangen naar beneden glijden. En ja, als je het goed kan, dan val je niet. En dan, ja, ook de natuur. Ik moet wel zeggen, ik ben wel een mooi weerskier hoor. Als het min 20 is, dan blijf ik klaar voor jassen. Treed je nou ook veel op après-ski feest of in de après-ski landen? Nee, dat nog niet. Dan moet ik wel eerlijk zijn, dat niet. Maar ja, goed, wat niet is, kan er komen. En ja, ik heb wel een aanvraag liggen voor een après-ski feestje bij ons in de buurt. En daar zeg ik zeker ja tegen.